Hey, leuk dat je kijkt naar de eerste aflevering van een nieuw seizoen van BIS TV. Vorig jaar hebben we de Gouden Gurbe Publieksprijs gewonnen. Hoe vet! Dat kwam natuurlijk door het geweldige BIS-team, maar vooral door de kinderen die stonden te schitteren op het podium. Vandaag gaat het BIS-team bekijken welke kinderen dit jaar de Sterren van de Hemel gaan spelen. Ja, je raadt het al, de audities. En oh ja, als je benieuwd bent naar de titel van het nieuwe stuk, het stuk heet... Nou, je hoort het. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Hilda, jij bent van het bestuur van BIS. Ja, dat klopt. Ik zit in het bestuur van het Benny Jeppeloftspel. Maar eerst even, hoe vet is het dat jullie de Gouden Gurbe Publieksprijs gewonnen hebben? Super fantastisch, oude hier. Ja, we gingen er eigenlijk niet meer op rekenen. De laatste Gouden Gurbe die kregen wij dus van het stik. En nou, dan winnen we tegen Grutskap. Wat deed dat met het gevoel van jou? Eerst denk je dat het net zo belangrijk is, maar uiteindelijk ja, is het wel een erkenning dat iedereen ervan geniet en dat we het hartstikke leuk hebben machinaal. Asterix en Obelix, hoe zijn jullie erop gekomen? Nou, dat weer knap ingewikkeld. Op een of andere manier konden we maar net op een goed stik komen. Of de regisseuse vond het niks, of de schreeuwen kon er net iets van maken. En op het laatste moment kwam er een heldere ingeving. Asterix en Obelix. En volgens mij is het een hartstikke leuk stik. BIS TV Jongeland! Spieken in de noorden, spieken in de noorden, spieken in de noorden, de noorden op de balken. Spieken in de noorden, spieken in de noorden, spieken in de noorden, de noorden op de balken. Hey hallo, ik ben Maaike, show me all the M&I. Show me all the M&I. Jongen. Wat doe je nou, jongen? Wat doe je nou? Dit is strikt vertrouwelijk. Weg, geen camera's hier. sorry. Move it. Ja, wil je weggaan? Een lange maar erg leuke dag voor de kinderen. Een dag vol zang, dans en toneel. Kijken jullie volgende keer weer naar BIS TV? Dan zijn we bij de eerste repetities. Vergeet ons trouwens niet te volgen op YouTube en Twitter, hè? Tot volgende keer!